Ja, het is op zich natuurlijk de eerste echte dag, of dag 2 zo je wilt, dus dan gaat hij er wel. Ik kan niet ontkennen dat dit het moment is dat je denkt, oh ja, ik moet even wat eten. Oh nee, dat mag niet. Maar ja, onze magen zijn gevuld met de warmte van al die Friezen en andere mensen die hier staan. Want ja, je ziet het is echt nog maar het begin. Mensen hebben in principe gewoon nog dingen te doen. En ze staan hier gewoon massaal. Wij hebben een kerstmarkt georganiseerd met allemaal kraampjes en we moesten zelf dingen maken. En de totaalopbrengst is 2100. En dat ga je straks aanbieden? Hebben we al gedaan. Zit er al in. Ik zie hier bedragen voorbij komen. Dat is Niet echt normaal. ongelooflijk. Niet normaal, maar ook allemaal met hele leuke, inventieve manieren. Er waren, dat schiet me nu te binnen hoor, er waren vanmiddag wat meisjes van Schiermonnikoog. Of was het Ameland? Nee, Schiermonnikoog. En daar was een storm geweest waardoor er wat bomen omgewaaid waren. En die gingen dan met die stukjes boom, daar deden ze dan een luchtje op en gingen ze dat verkopen. Nou, dat vind ik zo mooi. Kijk, wij willen natuurlijk. Kijk, het gaat om het volgende. Dit willen we je aanbieden. Ja? Dit is afkomstig van de medewerkers van Omroep Friesland. En dit is het bedrag wat jullie van ons krijgen. Maar daar willen wij natuurlijk wel een plaat voor. Dat snap ik en die heb je dus meegenomen.